was eens een kleine jongen die woonde in Merendal. Een arme streek in het kleine kikkerlandje van koning Christiaan van den Eerste, de Tweede. Hallo? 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 Is er iemand? Hallo? Wat moet jij hier? Ik ben Tim en ik wil iets vragen. We hebben zo weinig te eten in ons dorp, maar uw moestuinen staan er prachtig bij. En uw graanvelden staan vol graan. En uw boomgaarden hangen vol appels. En u woont hier helemaal alleen. Is het misschien mogelijk om iets met ons te delen? Mavros deelt met niemand. Met niemand. En waarom zou u ook, als het allemaal klopt wat ik over u gehoord heb? En wat heb jij gehoord? Dat u zich kunt omtoveren tot welk dier u maar wilt. Maar daar geloof ik helemaal niks van. Dat klopt. Maar dan wil ik wel iets spectaculairs zien. Een kameel. Nee, een giraf. Of nee, ik weet het. Een draak. Stelen uit mijn moestuin. Ik dacht het niet. Jij hield toch zo van dieren? Nee! Help, wat gebeurt er? Stop! Wat gebeurt er? Help! Help! Oh nee. Ik ben een kat. Ik ben een kat! Hey, joh!
Maar ga uit de weg, rotkat. Hoe kan ik nu werken? Mevrouw, kunt u mij helpen? Ik praat? Ja, kunt u mij helpen? Die kat praat! Nee. Die... dat beest, dat... Dat beest praat, echt hoor. Ja, echt hoor, geluid me, die kat. Die kat praat! Geluid me, die kat praat, echt hoor. Ho, ho, ho! Poes, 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 poes. Ja, kom maar. Poes, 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 poes. Ja. Poes, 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 poes. Ik ben geen poes, maar een kater. En ik heet Tim. Iedereen is bang voor een kat die praat. Wat moet ik nu? Niet meer praten. Kara. Wat? Wie bent u? Ik? Oh, ik ben Agatha. Zie. Zie, ik woon hier in Kat op Zand. Met mijn katjes. Oh, wacht, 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 wacht. Ik zal ze roepen. Kaatjes, Kaatjes, kom eens bij Agatha. Oh, kijk, hier zijn zij. Oh, zij zijn zo lief. Allemaal, zie. Nee, waar is nou Piep? Piep, Piep, waar ben jij? Piep, Piep. Ah, daar ben jij. Oh, Pieper de Pieper de Piep. Hoera. Oh, ja, jij was er weg. Ik had de schrik. Hè? Geef hier, dank. Kara, jij mag er met ons mee. Hè? Zie, en jij mag er blijven zolang jij wil. Hè? Zie. Oh, Kara, als die mensen bang voor jou zijn omdat jij praat, dan kiezen jij toch gewoon om er niet meer te praten. Nee, huh? Jij zegt alleen miauw. Maar ik... Miauw. Miauw. Maar ik kan niet... Miauw. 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 Bravo, Kara, bravo, miauw. Vanaf nu en nooit meer wat anders dan... Miauw. Miauw, zie, bravo. Het leven van pratende mensen is niet automatisch een feest. Het uit kunnen spreken van dromen en wensen verpest ze. Jij kan er ellende mee krijgen. Die pratende mens is een beest. Eerlijk, als jij een kat bent, is ze zwijgen dat het beste. Zwijgen? Zwijgen? Nou, niet helemaal, hè. Nee, jij zegt heel veel, maar in een andere taal. Dag, meneer, of dag, mevrouw. Dat is een miauw, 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 miauw. Het regent weer, of wat een kou. Dat is een miauw, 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 miauw. Bij ellende in die glazen kan jij beter keihard blazen. Wil jij zeggen, vaar je binnen, kan jij beter even spinnen. Want ieder woord brengt jou verder in dat nauw. Dus hou het op, miauw, miauw, miauw. Dus hou het op, miauw, miauw, miauw. Dus hou het op, miauw. Bravo, Kara, bravo. Nu jij praat als een kat, zie. Maar katten doen veel meer dan alleen miauwen. Ja, katten die geven kopjes. Kijk zo, daar. Geef maar kopje. Ja, oh. Dat is een heel lief kopje. Goed. En katten die wassen zich met de tong, hè. Helemaal schoon. Zie. Schoonwassen, schoonwassen. Lekker. En wat doen katten nog meer? Ze krabbelen. Ja, nou, ze krabbelen. Ja, ze krabbelen. Ja, en ze kietelen. En katten die sluipen op de teentjes. Hele zacht. Oh. Maar allerbelangrijkste is, kaart hebben het leukste spelen. Miauw, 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 miauw.
Wat ben jij groter gegroeid, hè? Jij kan op eigen pootjes staan. Blijf maar hier, of ga maar gauw. Dat is miauw, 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 miauw. Veel plezier, of ik hou van jou. Dat is miauw, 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 miauw. Bij ellende aan de knikker wordt mijn dikke staart steeds dikker. Ik geef nooit een schouderklopje. Nee, ik hou het bij een kopje. En ga weg is even krabben met een klauw. Dus ik vertrouw op miauw, miauw, miauw. Miauw, miauw, miauw. Miauw, miauw, miauw. Disco kat. Dat is kijk nou eens, wat een leuk katje. Mauw. Dag. Hé, hey, kom dan. Ja, kom dan eens. Ja, kom. Ja, ja, kom maar. Ja, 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 ja. Hallo, hè? Ik ben Toon. Ben jij hier helemaal alleen? Mauw. Oh, en hoor jij dan helemaal bij niemand? Hé, hey. Wat? Wil je met mij mee? Mauw. Oh, nou. Nou, mijn zoon zullen jou geweldig vinden, hè? Tja, ja, en in de molen is er ruimte genoeg, dus ga jij maar met mij mee. Oh, weet je wat? Ik noem jou Bolletje. Nou. Vind je dat mooi? Ja. Oh, Bolletje dus. Bolletje? Nee, hè? Jacob, kom maar. Johan! Hoi! Nou, oh! Te laat. Kom maar. Hoi! Hoi! Zijn jij mee? Hoi! Hey. Dat is beter. Wat? Toch? Wat? Hé, jongens! Oeie. Jongens! Komen jullie eens even hier. Ik wil jullie even voorstellen aan iemand. Hé! Hey. Kijk eens. Dit is Bolletje. Een kat. Wauw. Hé, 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 hé. Oh, ben je verkouden, broertje? Nou, ja, haha, heel grappig, Johan. Ja, of hooikoorts. Het is de tijd, hè? Nee, het is geen hooikoorts, Jacob. Nou, en waarom nies je dan? Maar ik nies niet. Hadden we nou maar een fiets gekregen. Ja, of een ratelslang, want die verhaart niet. Johan, snap je omdat een ratelslang... Johan! Hey. Bolletje. Vreselijke naam. Maar goed, vanaf dat moment woonde ik in een molen bij molenaar Toon en zijn drie zoons. Ver weg van Merendal en tovenaar Mavros. Uiteindelijk ging het wel wennen en ging ik al mouwend mijn gang. Een vloek leek vervelend, maar toch bleek het later een zegen. Een
kat zijn heeft ook heus een voordeel. Je leven duurt 8 keer zo lang. Een mens heeft 1 leven, maar ik heb als kater er 9. Molenaar Toon had maar 1 leven. Ja, en dat leven stopte... Miauw, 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 miauw. Miauw, miauw, miauw. Miauw, miauw. Miauw, miauw. Miauw, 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 miauw. Van zijn 3 zoons was het Bas, gezondheid, die zich over mij ontfermde. Kom maar. Hij gaf me melk, brokken, kamde mijn vacht en gaf me 1 keer in de 3 maanden een ontwormingspil. Na de dood van Molenaar Toon lazen de broers het testament. Wat nee? Johan kreeg wat geld en de molen. Ja, ik heb de molen. Oh, dan kan ik eindelijk zelf geld verdienen. Goed, man. Jacob kreeg wat geld. En de ezel? Ja! Ik heb de ezel! Ik heb de ezel! Nou, kom maar bij mij werken in die molen. Ik kan die ezel goed gebruiken. Doen we. En Bas kreeg wat geld en... De kat. De kat? Oh, daar heb jij echt wat aan. Hey, succes met je kat, Bas. Oh, hey. Wij runnen de molen. Hè? Run jij dan de kattenbak? De kattenbak. Nou. Ja, meeuw. Hey, bolletje. Meeuw. Hey. Ja, ik ben ook wel blij met je. Papa had toch wel iets kunnen geven? Iets waar ik mee vooruit kan. Ja, iets voor in de toekomst bedoel ik. Ja. Maar nee, ik zit met jou. Ja, ja, dat is toch jammer. Wow. Nou, nee, het is hartstikke gezellig hoor, maar... Jammer! Geef me wat, geef me iets. Hachi, hachi, een ventieltje voor mijn fiets. Een paar punaises had ik liever nog gehad. Maar wat krijg ik? Ik krijg de kat. Hachu, hachu, geef me iets, geef me wat. Hachu, hachu, geef een eentje voor in bad. Of zelfs als geld, ook al heeft die dag geen rem. Die krijg ik niet, nee, ik krijg hem. Hoe overdreven en ondankbaar moet het lijken om een gegeven kater in de bek te kijken. Hachi. Ik kan niet anders, ben ik bang. Hatsu! Ik kan niet anders dit moment. Want wat als je je leven lang al vreselijk allergisch bent? Kijk, hij slaapt dag en nacht. Likt alleen maar aan zijn vacht. Waarom krijg ik terwijl ik niet van katten hou? Nou, juist die kat zit ik met jou. Hatsu! Ligt dan maar, ligt dan maar. Hatsu! Het is overal het haar. Gemiauw, gekrijs, gejengel en gespin. Ik wil geen kat, ik ruil hem in. Overdreven en ondankbaar moet het lijken om een gegeven kater in de bek te kijken. Hatsie! Ik kan niet anders, ben ik bang. Hatsie! Ik kan niet anders dit moment. Want wat als je je leven lang al vreselijk allergisch bent? Hatsie! Ja, ja. Ja, je bent lief, alleen nee, niet te dichtbij. Ja. Nou, ik zit er maar mooi mee. Het is niets waar ik iets mee kan. Mijn ene broer kreeg de molen, de ander de ezel en ik... Ik heb deze suffe, miauwende, spinnende, verharende, al onze struiken geel, piezende en stikkende... Mooi, houden we ons even in. Wie zei dat? Nou. Nee, dat kan niet. Dat is onmogelijk. Jij bent een kat. En een kat die zegt... Miauw. Nou, inderdaad, een kat miauwt. Een kat miauwt gewoon. Nou, deze niet hoor. Wat? Jij praat? Vrij goed zelfs. Hè? Nee, en je verstaat ook alles. Zeker maar. Vooral dat gedeelte van suf, miauwend, spinnend, verharend, al onze struiken geel piezend.
Als jij die kattenbak nou eens op tijd verschoont, pies ik niet zo vaak in die struiken, Bas. Maar waarom nu pas? Waarom praat jij nu pas? Oh, en stinkend? Ik lik mezelf de blaren op mijn tong om mezelf een beetje schoon te houden. Hé, hey, maar Polletje... Ho! Dat misverstand wil ik eindelijk even rechtzetten. Ja. Die naam, die kan niet. Die kan gewoon niet. Nee. Hé, hey, Bolletje, Bolletje. Zie ik eruit als een bolletje? Nou, als ik hier wil, ik ben... Bas, ik zie er niet uit als een bolletje. Nee. Ik ben Tim. Aangenaam. Kom op, knul. Geef je kans een pootje. Goed. Nog steeds zo ontevreden met wat je gekregen hebt? Nee. Een pratende kat. Nee. Als ik dat aan mijn broers vertel. Nee. Dat doe jij niet. Nee, ik kan jou beter helpen als ik zelf bepaal wie er vanaf weet en wie niet. Begrepen? Helpen? Natuurlijk. Ik ben de vervelendste niet. Ik ga jou helpen. Maar met wat dan precies? Oh, Bas. Je hebt de afgelopen jaren als beste voor me gezorgd. Ja. Je bent knetterallergisch. Hartje. Gezondheid. Dank je. En toch heb jij voor me gezorgd. Hey. Nee. Als dat geen toewijding is. En daarom lijkt het me een goed idee dat ik eens iets terug ga doen. Oké, maar hoe dan precies? Ja. Dat weet ik nog niet, maar daar kom ik op terug. Oh. Maar, voordat ik jou kan helpen, moet jij eerst iets voor mij doen. En dat is? Ja, wacht maar af. Kom op en neem je geld mee. Oké. Hop. In het paleis van koning Christiaan van den Eerste de Tweede... probeert de koning zijn dochter Tessa er al dagenlang van te overtuigen... dat ze toch heus zal moeten trouwen. Miauw? Miauw. Miauw. Miauw, miauw, miauw. Miauw. Miauw, miauw, miauw. Miauw, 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 miauw. Miauw, miauw, miauw. Ik wil het niet, ik wil het niet, ik wil het niet, ik wil het niet. Maar het moet, meisje, het moet. Je moet trouwen. Lieveling, wacht nou eventjes op mij. Ah, was dat nou? Ah, zo, luister nou toch eens eventjes. Jij kan toch niet je hele leven lang alleen blijven? Nee, je moet trouwen. Waarom? Omdat dat zo hecht. Omdat het altijd zo gegaan is. Ha? En omdat dat altijd zo zal blijven gaan. Hm? Ik, nee, terug naar Tessa. Terug. Ik had dat niet tegen jou. Ha? Halt. Oh, je mag pas lopen op commando kikker. Let nou toch eens op. Lieveling, kom eens even hier. Ja. Als een prinses een bepaalde leeftijd krijgt... Ha? Ja. Ja, dan moet ze trouwen. Ja, van wie? Nou, van niemand in het bijzonder, gewoon omdat dat moet. Ha? Dat is de traditie, Tessa, traditie. Ja. Commando kikker. Ja, maar pap, met wie moet ik dan trouwen? Ja, met een jongen van adel natuurlijk. Hè? Een prinses kan alleen maar trouwen met een jongen van adel. Dat is ook de traditie. Ja, maar ik ken helemaal geen jongens van adel. Precies, halt. En daarom komen ze straks ook allemaal langs. Wat? Allemaal? Allemaal, ja. Je moet toch een beetje zien wat er te koop is in de wereld, hè? Oh, Tessa, een mannendefilé. Maar nu ga je eerst die jurk even aanpassen, kom op. Oh, maar pap, ik haat die ouderwetse jurk. Ah, toe, Tessa, alleen maar even passen. Ha? En dan parkeer ik ondertussen de kikker weer even bij de hofvijver, hè? En dan plons ik hem erin. Commando kikker. Commando kikker. Kikker. Commando kikker. Hallo. Hallo. Hartje. Hij doet het niet meer. Zeg, jullie zijn er nou toch, hè? Kan jullie niet even helpen? Dan zeg ik commando, hè? En dan roepen jullie heel hard kikker. Misschien werkt het, hè? Commando. Ja, dat is helemaal niks. Nee, dat is helemaal niks. Daar gaat hij niet eens van lopen, joh. Nee, dat moet harder, hè? Commando! Ja! Dat kan harder! Commando! Ja! Oh,
hard, direct gaat hij springen en dan lazer ik eraf. Tessa, kom je zo in Spactera? Oh, serieus. Oh, mag ik alsjeblieft weg? Heb jij gezien wat ik aan moet? Mag ik gaan alsjeblieft? Oh, kom op nou! Kleren te koop, kleren te koop. Het mooiste van het mooiste, het nieuwste van het nieuwste. Dames, dames, moet je even kijken. Ik heb echt van alles. Allerlei prularia. Deze is leuk, maar ja, die is leuk. Die is leuk. Kleren, wat? Jij wilt kleren? Inderdaad. Ik wil kleren. Ik ben nu al zo lang een kat dat ik vergeten ben hoe het is om een mens te zijn. Een mens? Ik wil mooie schoenen. Wat? Mooie kleren. Nee. Oh, misschien een hoed. Misschien iets met een sleep. Misschien iets van een cape. Je haar kan in een knot of nee, een vlaag. Misschien iets in het blauw. Een strik staat leuk bij jou. Is dit iets, Bas? En eerlijk zijn? Nee, echt. Ziet er niet uit. Niet leuk. Oh. Kom maar. Een vogel die herken je aan zijn veren. Een tijger die wordt aan zijn vacht herkend. Je zou het deze keer moeten proberen. Aan je kleren. Aan je kleren zien ze altijd wie je bent. Het is oppervlakkig, maar je kunt het niet negeren. Ze zien altijd wie je bent. Aan je kleren. Kijk naar mijn kroon. Mijn vacht. Je snapt wat ik bedoel. Een les die je maar beter snel kan leren. Aan je kleren. Aan je kleren zien ze echt een hele koel. Ja, maar moet dat meteen zo duur? Ja, als ik je goed wil helpen, moet ik iets uitstralen, Bas. Vertrouw me. Oh, leuk. Ze kunnen dan een heleboel zien aan mijn jurk, maar dat is niet wie ik ben, pap. Nonsens, meisje, nonsens, hè. De mensen zien jouw kleding en die denken... Oh, dat is een prinses. Nou, dat ben je ook, hè? Ja, maar daar zit dus precies het probleem. Ik ben Tessa. Prinses Tessa. Maar allereerst Tessa, oké? Dit zit me veel te strak. Iets met een lichte hak. Waarom heb jij zo'n jurkenallergie? Misschien iets van een laars? Ik wil geen roos, maar paars. Misschien juist iets dat komt tot aan mijn knie. Nou, deze dan. Oh, dat zijn ze. Oh, nee, geef hier. Nee, gaan ze passen. Een vogel die herken je aan zijn veren. Een tijger die wordt aan zijn vacht herkend. Je zou het deze keer moeten proberen. Aan je kleren. Aan je kleren zien ze altijd wie je bent. Het is oppervlakkig, maar je kunt er niet negeren. Ze zien altijd wie je bent aan je kleren. Kijk naar zijn vacht, mijn kroon. Je snapt wat ik bedoel. Ah. Een les die je maar beter snel kan leren. Aan je kleren. Ja. Aan je kleren zien ze echt een hele boel. Een les die je maar beter snel kan leren. Aan je kleren. Ja, aan je kleren zien ze echt een hele boel. Hey, Bas. Geweldig! Het is toch helemaal goed? Helemaal goed. Kijk die laars. Hier en die cape en de hoed. Helemaal af. Compleet. Kom, kom, kom. Kom. Oh. Wat is dat? Heb jij hier nou echt al jouw geld aan uitgegeven? Aan kattenkleren? Jij bent echt knettergek. Vind jij het nou echt heel gek dat pa jou alleen maar die kat heeft nagelaten? Oh, nou ja, als je zo met geld omspringt. Johan! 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 Edelieden van heinde en verre, welkom aan het hof van zijn koninklijke hoogheid, koning Christiaan van den Eerste, de Tweede. Als u zich hier opstelt in een rij, krijgt u allemaal een kort moment de kans om naar de hand van prinses Tessa te dingen. Prins Crepo Chocola met zijn hofdame. Hertog Patatas en braaf Bravas.
met een hofdame. De sultan van Couscous met zijn hofdame. Keizer Babi Pangang met zijn gevolg Fu, Yong en Hai. Lord Whiskey from Loch Ness met zijn lakei. Het bal is nu geopend. Maar papa, ik wil echt niet. Oh Tessa, dit wordt enig, hè? Dansen en kiezen. Deze slist en zegt dan Tessa allerliefde. Ach, pap, zag je dat? Deze ruikt wat vreemd en hij loopt mank. En deze praat alleen maar over voetbal. Ja, dus daarmee trouwen. Nou, ik bedank. Pap, die stonk. Doorgaan. Deze had net brood met pindakaas gegeten. Deze vindt zichzelf een hele piet. En deze praat nog altijd over voetbal. Dus daarmee trouwen. Ik denk het niet. Jezelf, pap. Ja, doe nou maar van je best, kind. Nee, ik doe het springen, met ik spring springen, op. Hop. Kom. Die blonde zat de hele tijd te snauwen. Pap, hey, hoi, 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 hey, hoi, hoi, hoi. Die lange had steeds kauwgom om te kauwen. Die kleine liet me al zijn koffer sjouwen. Tien vingers zijn op. Ben even bezig, lieveling. Hij had er 11. Vind je het gek dat al die mannen me benauwen? Ze zijn ook stuk voor stuk zo onbehouden. Dus met één van die boterletters trouwen. Wat denk je zelf, pap? Wat denk je zelf? Wat denk je zelf? Zeg, wat gaan wij doen? Ga weg. Het gaat helemaal niet weg. Je gaat bij mij mee. We zijn nog lang niet klaar, jonge dame. Ach, lieveling. Zat er nou echt niet eentje tussen? Nee, niet één. Oh, maar dit waren ze toch echt allemaal, hè? Nou, dus? Dus? Dus zou je toch echt één van deze edelieden moeten kiezen om mee te trouwen? En dat doe ik dus niet. En nou is genoeg! Jij gedraagt je als een verwend kind. Een prinses trouwt met een jongen van adel. Punt uit! Het bal is ten einde! Spottelijk, zeg! Spottelijk! Papa, ik wil een man juist trouwen vanuit liefde. Als dit de keuze is, hoef ik er geen. Man, hou je mond! Ik hou niet eens van voetbal. Zijn dit de mannen? Ik blijf alleen! Ik blijf alleen! En wie kan het weer opruimen? Precies, de gelaagste kat. Nou ja. En door. Ik wil het niet, ik wil het niet, ik wil het niet, ik wil het niet. Hallo. Hoi. Je wil het echt niet? Wat bedoel je? Nee, ik wil het niet, ik wil het niet, ik wil het niet, ik wil het niet! Nou, dat. Oh, laat maar, dat is een meningsverschil met mijn vader. Ja. Hi. Hey. Ik ben Tessa. Ik ben Bas. Hi. Hey. Hey.
Oh, zo mooi is het hier, hè? Ja, hè? Ja. Ik kom hier eigenlijk altijd als ik even alleen wil zijn. Sorry. Oh, sorry, dat is duidelijk. Ik ga wel, ik zoek een ander plekje. Wat? Doei. Wat? Oh, nee. Zo bedoel ik het niet. Oh. Wacht, kom. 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 Oh, echt waar? Ja, kom mee. Oké. Kom hier zitten. Weet je het zeker? Heel zeker. Oké. Gaat het weer een beetje beter? Oh, ja hoor. Oh, maar mijn vader. Soms kan ik hem echt... Ja. Hij is de liefste van de hele wereld, maar hij is zo eigenwijs en heel traditioneel. En dat ben ik echt niet. Wat, niet traditioneel? Nee. Want je lijkt me behoorlijk eigenwijs. Hè? Maar dat zou je dan wel van hem hebben? Nou, bedankt voor het compliment. En jij? Jij wil graag alleen zijn? Ja. Als je broers hebt als de mijne, dan wil je soms wel even alleen zijn. Heb jij broers? Ja? Echt? Twee. En hoe heten ze? Ja, Johan en Jacob. Ah, mooi hè? Hoe gaat het, mevrouw? Snik u? Ja, dames en heren, ik zeg mooi hè, dat is toch lief? Jonge mensen die verliefd zijn. Want dat hadden jullie wel door, toch? Bas werd smoor op Tessa. En Tessa tot over haar oren op Bas. Oh, wie is er wel eens verliefd geweest, vingers? Niemand? Ja, daar iemand. Helemaal niemand. Daar, ja. Dan weet jij tenminste hoe dat voelt. Miauw, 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 miauw. Zoenen, dat is wel een tikkie snel. Vind je zelf ook niet? Ze kennen elkaar net. Joh, daar gaan dagen overheen. Weken, maanden. Miauw. Wat? Zo. Hallo. Koekoek. Nou, die laat er ook geen gras over groeien. Nee. Dit kan niet. Wat kan niet? Dit, wij. Als mijn vader er ooit achter komt. Hè, maar hoe komt hij daar ooit achter dan? Mijn vader is de koning. Die komt overal achter. Maar dan ben jij... Prinses Tessa, ja. Oh, zie je nou wel? Ineens is alles anders. Nee, hoe bedoel je? Oh, alles is leuk, gezellig, zorgeloos, tot dat ene stomme woord. Prinses. Ja. Majesteit. Hou op, alsjeblieft. Je behandelt me anders. En het ergste is, door dit woord kan het niet. Je bent niet van adel. We kunnen elkaar niet meer zien. Wat zeg je nou? Nooit meer. Liefste Tessa. Liefste Pa. Als heel de wereld anders was, konden wij elkaar gewoon nog blijven zien. Geen traditie, het heeft iets vrijs. Ik liep de deur plat in het paleis. En dan konden we ook trouwen, heel misschien. We dronken thee en aten taartjes op het terras. Of stampten samen vol in elke regenplas. Als heel de wereld maar zo prachtig was. Liefste Tessa. Liefste Bas. Hé! Hey. Nou. Kom dan. Ja, kom jij dan? Nee. Kom dan. Oh, ga je weg? Ga je weg? Nee, is prima. Wat zeg je? Ga dan weg. Nee.
liefste Tessa. Liefste Bas. Ik kijk je aan nu voel ik pas hoe ik in jouw ogen liefde heb gezien. Lijkt te zweven even vrij. Vandaag gaat hoop ik nooit voorbij. En ik wil je niet meer missen. De liefde waar ik ooit van las. Liefste Tessa. Liefste Bas. Liefste Bas. Oh, dat breekt je hart toch? Ja, vind ik echt sneu. Vind ik echt super, super, super zonde. Ik vond het zo'n leuk setje. Zo. Hé, hey, maar wacht eens. Ik zou Bas helpen en ik wist nog niet waarmee. Nou, toen dus wel. Ik breng die twee gewoon weer bij elkaar. Kaartjes, kaartjes, Magyare, kaartjes. Oh, lekker, lekker, lekker. Wat zijn jullie dan? Oh, Felix, jij bent altijd Katje de Voorste, hè? Ah, kom maar, ja, we gaan lekker eten. Magyare, zie, kom, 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 kom. Oh, jij hebt ook lekkere trek, ja, ik zie het. Daar, hop, ja, goed zo. Oh, dat is een fijne, ja, dat is een hele fijne. Ah, kijk eens zo. Oh, dat is een braaf, ja, jij ook daar. Zo, goed. Wat is er rustig aan? Ja, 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 au, au, au. Ja, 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 ja. Oh, oh, oh. Oh, ja. Oh, oh. Schrift van zijn koninklijke hoogheid, koning Christiaan van den Eerste de Tweede. Op last van het hof dienen alle wezens die zich hier in Kat op Zand ophouden binnen een maand een andere plek te zoeken. Dan bouwt koning Christiaan van den Eerste de Tweede zijn derde gastenverblijf. Dat zal worden opgeleverd op de vierde van de vijfde. Hè? Ze gaan de boel ontruimen? Wij moeten weg allemaal. Heel Kat op Zand moet weg. Dat kan toch niet? Cara mia, cara team, jij was altijd al zo slim. Dus hoe houden jij en ik onze thuis in eigen hand? Iedereen is van die leggen, want geen kat die wil hier weggen. Dus hoe redden jij en ik ons eigen Kat op Zand? Bas wil een prinses. Kat op Zand heeft pas succes. Als het hier voorgoed mag blijven van de koning.
Dit is haast een grap. Het zijn twee vliegen in één klap. Speel het slim en iedereen krijgt zijn beloning. Ik was er niet de beste in. Dat weet ik nog. Maar dit vraagt wel om wat list en wat bedrog. Ik doe het, ik doe het, ik doe het, ik fix het. Ik regel het en pak het aan. Ik kan hier niet meer blijven staan, want ik moet aan de slag. Ik doe het, ik fix het. En deze keer zegt mijn miauw. Het komt heus goed, vertrouw me nou. Maar het is wel heel kort dag. Agatha, het konijn. Ik heb het nodig. Ja, hier, maar kat op zand dan. Geen zorgen, ik ga je helpen. Maar je moet me vertrouwen. Zie, zie, zie. Oh, vang nog meer. Meer? Want ik heb nog meer nodig de komende dagen. Een lekkere vette kip of een fazant. Maar wat ga jij dan doen? Ik ga naar het paleis. Paleis. Loop je een stukje met me mee? Ik doe het, ik fix het. Maar Basti is een meisje kwijt. Kom op, we hebben weinig tijd. We moeten aan de slag. Ik doe het, ik fix het. Dit lukt ons best, dit komt uit goed. Hoewel er veel gebeuren moet. En het is wel heel kort dag. Ik doe het. Hop, hop. Ik fix het. Dit lukt ons best, dit komt uit goed. En we moeten aan de slag. Hou mee. Omdat er veel gebeuren moet. We moeten aan de slag. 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 Oh Majesteit, ja. Voor u verschijnt een kat die u iets aan te bieden heeft. Oh. Een gelaarste kat en hij praat. Wat kan een gelaarste pratende kat mij nou aan te bieden hebben? Nou, ik ben al onder de indruk, hoor. Kijk, dat is nou een buiging, hè? Volgens de traditie is dat nou een perfecte buiging. Majesteit! Ah, heer, mijn tijd, het beest praat. Majesteit, ik kom hier niet voor mijzelf. Ik kom hier om u iets aan te bieden. Oh. Een konijn? Ja. Nou, eten we vanavond konijn, hè? Weten we dat ook weer? Oh, ja, met frietjes. Met frietjes? Nee, die konijn dien je eerst te stoven in bier. Oei. Met aardappeltjes. Oh ja. En een uitje. En een tikje knoflook, hè. Tikje knoflook, niet te veel. Nee, nee, anders ruik je de volgende dag zo uit je... Nou, en dat past in geen enkele traditie, hè. Bedankt, pratende kat. Maar majesteit, u moet niet mij bedanken. U moet mijn meester bedanken. Oh. Mijn meester hoopt ooit om de hand van uw dochter te kunnen vragen. Maar daarvoor wil hij toch eerst op goede voet staan met haar vader. Oh, dat ben ik. Hij wil toch met mij trouwen? En rustig, dat is aan rustig. Hè? Laat meneer de kat nou eens eventjes uitpraten. Zeg eens, uw meester, hè? Is die van adel? Oh, zeker. Ah? Ja, ja, ja. Hij is... Hij is... Markies! Markies? Een markies die wil trouwen met mijn dochter. Oh, oh, maar dan moeten we hem gezien hebben, hè, de afgelopen dagen. Ja, ja, want alle mannen van adel zijn hier langs geweest. Maar, hoe heet hij dan, die markies? Heet, hè? Ja. Hè? Huh. En daar had ik nog niet over nagedacht. En ik kon niet zeggen markies Bas. Want nou ja, dat klinkt natuurlijk voor geen meter. Maar wat dan wel? Hebben jullie een idee? Miauw, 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 miauw. Niemand. En toen dacht ik aan Agatha, hoe ze mij altijd noemt. Cara, Tim. Liefste, Tim. Want Cara is liefste in het Italiaans. Cara. Bas. Carabas. De markies van Carabas. Hij doet u de hartelijke groeten. Oh. Ja. Hij
is jong, hij is schuitig, hij is fris en hij is fruitig. Kijk naar mij, dan weet u, hij is leuk met dieren. Hij is hip en hij is vlot, hij heeft echt een gouden strot. Hij is slank met op de juiste plek spieren. Hij is lollig, hij is lief, soms misschien wel wat naïef. Maar hij past, kan ik u zeggen, bij de beste royalties. Een prins is B waar ik u mee verras. De markies van Carabas. En dat was stap 1. Hierna ging ik om de dag op bezoek bij de koning en prinses Tessa. Miauw. Majesteit! Ja. Majesteit, kijk eens, een fazant. Oh, heerlijk. Breng hem naar de kok. Hij is leuk, hij is grappig, enthousiast, maar niet te happig. Hij houdt afstand, wil een vrouw niet irriteren. De markies, hij luistert echt, hij is nuchter en oprecht. Onder ons, hij kan geweldig masseren. Oelala. Altijd vrolijk en charmant, nooit een snob of arrogant. Als u mij zou vragen, gaf ik graag meteen mijn trouwadvies. Hem, je kiest de beste van de klas. De markies van Carabas. Majesteit. Ja. Majesteit, kijk eens. Bloemen, ik ben gek op bloemen. Deze zijn voor u. Voor mij. Van de markies. Wat mooi, maar waarom geeft de markies ze zelf eigenlijk niet? Onder ons gezegd gezwegen, de markies is wat verlegen. Daarom laat hij u steeds via mij begroeten. Hoi. Maar vertrouw me, het komt goed. De markies verzamelt moed en hij hoopt u in de toekomst te ontmoeten. Hij vertelt me continu hoe hij enkel droomt van u. Hem voorbijgaan is voor u en hem een absoluut verlies. Als u hem ziet, zal het u helder zijn als glas. De markies van Carabas. De markies van geweldig, echt waar. Maar eigenlijk ben ik al verliefd op iemand anders. Op wie? Op Bas. Maar dat loopt toch op helemaal niks uit, want die is niet van adel. Of misschien wel, maar weet u dat zelf nog niet? Sorry, wat zei u? Niets. Oh. Tessa! Oh, ik moet mee met mijn vader. Waar naartoe? Naar Kat op Zand. Ja, daar gaan we een vlag plaatsen als startschot voor de bouw van zijn derde gastenverblijf. Oh, en daarna gaan we naar Merendal. Bij Merendal? Ja. Om wat te doen? Nou, om te doen wat prinsessen blijkbaar moeten doen. Ja. Lachen en wuiven naar het volk volgens de traditie. Oh, we vertrekken morgen vroeg en we zijn wel even weg. Dus hopelijk zie ik u daarna nog. Nou! Misschien wel eerder. En dit was het moment. Ik moest alleen nog even iets afhandelen met de lakei. Zeg, lakei, als u naar de Merendal gaat, welke route volgt u dan? Ja. Jo, echt? Langs het meer? Bij de waterval? En hoe laat gaat u eigenlijk rijden? Kijk eens aan. Dank u. En dan konden we ook trouwen, heel misschien. We dronken thee en aten taartjes op het terras. Of stampten samen vol in elke regenplas. Als heel de wereld maar zo prachtig was, liefste Tessa. Bas! Bas! Oh, ja, wat is er nu weer? Kijk eens, spullen. Ja, dus? Kijk eens, spullen. We gaan een paar dagen weg. Weg? Maar waarheen dan? Verrassing. Vertrouw me. Ik heb elkaar gepakt wat je nodig hebt. We vertrekken zo vroeg mogelijk. Vroeg? Nee. Ik heb nu echt een 8 uur slaap nodig. Zeur nou niet zo. Chop, chop. Oké. Ik zei hem niets. Hij moest me maar vertrouwen. Oh, het werd een korte nacht. In het paleis was iedereen al in rep en roer voor de grote reis voor de koning en prinses Tessa naar Merendal. Tessa, Tessa, opschieten. We moeten nu echt weg. Oh, de bevolking van Merendal gaat straks langs de route staan, hè, om een prinses te zien. Tja,
En zo ziet een prinses eruit, hè. Dat is... Traditie? Ja! Wakker worden! Ah, waarom moet het zo ongelooflijk vroeg? En waar gaan we heen en wanneer zijn we terug? Omdat ik het zeg, gaat je niks aan. Nee, en lekker. Dat zie je vanzelf wel. Jij moet je zoveel vragen. Kom op, lopen. De ene voet gaat voor de ander. Dan de ander voor de een. Het is misschien een heel eind lopen. Maar je doet het niet alleen. Nee, dat is waar. Niet stoppen, blijven stappen. Kom op nou, hupsakee. We lopen met z'n twee, dus zing maar met me mee. Blijven lopen, lopen, we gaan van hier naar daar. Blijven lopen, lopen, al heb je dan een blaar. Ja, ik heb een blaar. De kortste weg om er te komen is in een rechte lijn. Dus blijven lopen, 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 tot we aan het einde zijn. Doei! Baas, niet te snel! Gezellig, Tessa. Oh, heerlijk. Oh, misschien een beetje wuiven, hè? Oh, pap, kijk. Hey, hallo. Hey, hallo. Nee, dat is ordinair. Nee, oh. Nee, kijk zo. De pols een beetje krom en naar je toe, hè? Naar je toe. Alles is voor jou. Ja. Haalt. Stop. Zeg, wat krijgen we nou? Wat krijgen we nou? Het volk wuift helemaal niet terug naar de koning. Zeg, dat is een traditie, hoor! Als de koning naar je wuift, met DT, dan wuiven wij heel goed, oh geweldig! Nee, ik ga even kijken of ze daar ook gehoord hebben, hè? Zeg, hebben jullie dat ook gehoord? Nou ja, kijk, zo eenvoudig kan dat dus zijn, hè? Komt-ie. Ah, kijk eens, Tessa. Wat een heerlijk volkje. En zo spontaan. Zeg, Tessa, weet je wat de gewone mensen ook leuk vinden? Nou? Als de prinses een dansje doet op het dak van de koets. Echt? Nee, maar vind ik zelf heel koddig. Oh. Kom, we gaan! We zijn er. Oh, sorry. Tessa? Ja? Wij starten hier de bouwwerkzaamheden, hè? En dat is een heel plechtig moment. Lakee, de vlag. Laat de bouwwerkzaamheden beginnen, hè? Oh, Tessa, morgen is er niks meer van over, hè? Pam, boem, flats, pet, alles weg. Kom, we gaan de koets in, op naar Merendaal. Haast. De ene boom komt na de ander, dan de ander na de een. Het is een vrij vervelend uitzicht, maar je kunt er niet omheen. Die tocht gaat eeuwig duren, die is nog lang niet klaar. Dus zie ik iemand lopen, dan wuif ik daar maar naar. Blijven wuiven, wuiven. Ik zwaai van hier naar daar. Blijven wuiven, wuiven. Al ben ik moe en gaar. Ik ben al moe en gaar. De kortste weg om er te komen is in een rechte lijn. Moet blijven wuiven, wuiven, wuiven. Tot we aan het einde zijn. Dus blijven lopen, lopen. Elke tel zijn wij. Als we lopen, lopen, steeds iets dichterbij. Eindelijk!
net op tijd. Zijn we er? We zijn er. Mooi. Ja. Hou je vast. Ja. En nu? Alles uit. Sorry? Je kleren. Alles uit. Wacht. Alles? Nou, je onderbroek mag je wel aanhouden, maar de rest uit. Nu, kom. Wat, nu? Ja, kom. Oké. Ho, nee, dit is echt veel te koud. Stel je niet zo aan. Nee. Nou toch op. Nee. Dan zijn we te laat. Oké. En nu? Het water in. Het water in? Nu, ja, nou rustig. Dan zijn ze hier. Ja, rustig. Ja, wat nu weer? Het is gewoon veel te koud. Ja, hier hebben we dus geen tijd voor. Hop! Nee. Stop! Stop! Help dan toch! Potver. Zeg, wat is hier aan de hand? Koning Christian, nou ja, wat vreselijk toevallig zeg. Dit verzin je toch niet? Hé! Hey, dit verzin je niet. Oh ja. Tessa, kijk! Weer zo'n traditionele buiging, hè? Oh, met een ping. Ja, ping, ja. Zeg, vertel verder, pratende kat. Wat is er aan de hand? Het is de markies. Oh, die van Karabach. Ja, die? Ja. Is het water ingesprongen om te gaan zwemmen. En nu heeft iemand al zijn kleren gestolen. Nee. Ja. Nee. Ja. Nee. Ja. Nee. Het is niet waar. Wat een nare streek. Nou, er is ook helemaal niks meer veilig voor reuvers. Alsjeblieft, kunt u hem helpen? Maar natuurlijk. Hè, na al die prachtige geschenken, oh ja, is dat toch wel het minste wat ik kan doen, hè? Lakei, een handdoek. Markies! Tassa, mee. Dank u. Markies! Hè, wat? Wie? U, de markies van Carabas. Komt u maar. Hé, wat doe je? Markies, droogt u uw haren even af? Zeg, waar ben je mee bezig, rotkat? Dus dit is hem nou? De markies van Carabas. Jij? Yes. Wacht, ben jij de markies van Carabas? Nee, ik ben Bas. Ja. Nou, Bas is zijn roepnaam, hè? Zo noemt iedereen hem. Bas, willen we wat eten? Bas, willen we wat drinken? Bas. Maar voluit is het... De markies van Carabas. Ja, dat ben ik. Ja, dat dus. Dan ben jij dus van adel. Oh, dat is ook zo. Maar dan kunnen we dus wel trouwen. Trouwen? Ja, Bas. Trouwen, lieveling, gaat dat dan niet een ietsje pitsie snel? Maar dan wil ik eindelijk trouwen, is het weer niet goed. Hij heeft je nog niet eens gevraagd, Tessa, hè? Traditie. Hey. Zo kan je nooit iemand fatsoenlijk ten huwelijk vragen, hè? Lakij kleding. Oh, dank u. Niet zo gluren, Tessa. Ik gluur niet, Oh, dank u wel. Papa. Ja. Oh. Zo, dus u bent nou die markies van Carabas. Ja, ze zeggen het, hè. Ja. En waar bevinden zich dan uw land en uw kasteel? Ja, u zult moeten begrijpen dat een markies alleen maar kan trouwen met mijn dochter als hij land heeft. En een kasteel. Maar natuurlijk heeft hij land. Heb ik dat? En een kasteel. Jo, ook nog. Ja. Nou, laten we dat dan meteen even gaan inspecteren. Nou, ja, nee. Ja, nee. Ja, nee. We zijn er nou toch. Nou, goed. Ja, is goed. Tim, dit kan ik niet maken, echt niet. We liegen alles bij elkaar op deze manier. Wat heb ik jou nou gezegd? Vertrouw me. Ja, maar een kasteel? Ja, dit is voor jouw bestwil. En die van Tessa, komt goed. Ja. Majesteit, kijk u eens. Oh, ja. De markies van Carabas. Welkom. Hallo. Makanna. Hi. Pas erop, hè. Het is hobbelig. Ik ben er stiekem van doorgegaan. Maar met dat ene leugentje om bestwil waren we dus nog niet. De eerste hobbel was genomen. Ze dachten allemaal dat Bas van Adel was. De markies van Carabas. Maar ja, een markies moest dus blijkbaar land en een kasteel hebben. Boer! Zeg het eens, Malleke. Wacht even, jij schrikt niet van een pratende kat? Merendal wordt bestuurd door tovenaar Mavros. Als een slechte tovenaar de macht heeft over uw land, mag er echt wel wat zottere dingen mee zijn, hè? Oh ja, nou, ik heb je hulp nodig. Zo dadelijk komt er een koets langs met daarin de koning. Nee, dat is niet waar, de koning. De koning hier in Merendal. Oh, iedereen moet hiervan weten. Je maakt een wopke.
koning Christian hier in Merendal. En prinses Tessa. Ha op, deze menen niet, prinses Tessa. Koning Christian en prinses Tessa, ik word zot. Wanneer zijn ze hier? Nou, al heel snel al. Je moet namelijk iets voor me doen. Je moet iets tegen ze zeggen. Dat is niet waar. Ik mag praten tegen de koning en de prinses. Je moet tegen ze zeggen dat al dit land van de markies van Carabas is. Sorry, van wie? De markies van Carabas. Jawel, dat is niet waar. Al dit land is van tovenaar Mavros. Dat is al jaren zo. Ja, dat weet ik wel. Maar je moet ook zeggen dat al dit land van de markies van Carabas is. Oh, en het kasteel ook. Ja, maar dan moet ik liegen. Dan moet ik liegen tegen de koning en de prinses. Dat doe ik niet. Nee. Dat kan ik niet. Goed zot. Ja, maar ja, en ik kan er... Nou, het is meer een kwestie van timing, hè? Technisch gezien is het geen liegen. Maar het land is toch niet van die markies? Nee. Maar dat wordt het wel. Ja, dat wordt het wel. Dat kun jij mij garanderen. Ik zweer het. Dus is het geen liegen. Jij beweert iets wat straks gewoon de waarheid is. Heel simpel. Ik weet het toch niet zo'n Ali liegen tegen de koning en de prinses. De koning! Ik zit in de struiken. Ik zeg alles voor. Praat mij maar na. Maar hou die koets tegen. Ho! Ho! Oh, hallo, boerenvolk. Zeg, boerenman, wat is er nou aan de hand? Majesteit. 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 Ik wilde u het land laten zien. Ik wilde u mijn hand laten zien. Het land, het landsukkel. Het landsukkel. Oh. Pardon? Allemaal van de markies. Het kasteel ook. Allemaal van de... Markies? Oh. Het kasteel ook? Wat? Van mij? Nou, markies, dat heeft u werkelijk uitstekend voor elkaar, zeg! Dat heb je mij nog meer niet verteld. Wat? Gezondheid. Nu knielen, idioot. Nu knielen, idioot. Ah. Oh! Bedankt, boer. Zeg, lakei, geef de beste man even iets. Nee, nee, ik hoef niks. Ik... zou ik misschien met u op de foto mogen? Met mij? Ja, en met prinses Tessa. Oh. Jazeker, no. Ja. Als de markies van Carabas er ook bij me. Ah ja, dat is goed. Lakei, een foto, hè? Wat? Ja. Foto? Ja, kom maar. Kom maar. Komt-ie. Mooi. Cheers. Zeg, hoe lang duurt dit meestal? Ik denk dat we met 3 uur een heel eind komen. Oh, misschien wil ik zelf ook nog wel een kopie, hè? Cheers. Maar dan duurt het dus 6 uur. Ja, een handtekening is ook leuk, toch? Ja! Een handtekening? Ja. Ach, een handtekening. Nou ja, een koninklijke handtekening, hè? Met een dot. Kijk eens. Merci. Dit geloven ze thuis nooit. Ja! Nou, Marquise, nu gaan we naar uw kasteel. Oh, lekker spannend, kom. Ja, mij ook. Ja. Bacana. Oh, en dat was stap 2. En nu stap 3. Een kasteel. Ik kende maar 1 kasteel. Het kasteel van Mavros, de gevreesde tovenaar. Ik had katten nodig. Veel katten. Hey, wat is er aan de hand? Ik was in de slaap. Ach, post voor mij. Oh, het is er van de team. Verzamelen bij het kasteel van... Mamma Mia, tovenaar Mavros. Oh, wachten tot ik het teken geef. Dan moeten jullie met z'n allen... En dan moeten... Och, wij moeten het team gaan helpen. Kaatjes! Mia! Kom mee, ja! Hallo?
Hallo? Jij, de pratende kat. Weet u dat nog? Jij hebt me voor gek gehouden. Nou, dat viel best mee, toch? Ik vroeg alleen of u zich kon omtoveren tot ieder dier dat u maar wilde. Omdat je me niet geloofde. Omdat ik u niet geloofde. En om heel eerlijk te zijn, nog steeds niet. Wat zeg jij? Ja, u toverde zich om tot iets, maar ik stond daar in die moestuin. Jij was mijn groente aan het jatten. Nee, daar gaat het nu niet om. Ik heb nog steeds niets gezien. Zo brutaal als jij, maak ik ze maar zelf mee. Goed. Maar deze keer iets kleins. Iets kleins? Nou, kleiner dan de vorige keer. Oh, maar misschien ook een kat. Een kat? Ja. Oh, nee, dat is nog veel te groot. Kleiner dan een leeuw. Veel kleiner. Een muis misschien? Een muis. Natuurlijk kan ik dat. Geen probleem. Keuzes maken wij met de hart. Alles wat jij hebt gedaan, heb jij gedaan uit de liefde. Liefde voor die baas. Liefde voor die mij. Liefde voor die katjes. Mauw. Ja, mauw. Maar niet altijd eerlijk. Maar ja, jij bedoelde goed. Jij volgde jouw hart. Basta. En nou opruimen. De markies van Carabas en de prinses kunnen elk moment hier zijn. Alles moet schoon en fris. Heel het kasteel, dat moet op orde, maar dat doen we met elkaar. Als we allemaal maar helpen, zijn we zoveel sneller klaar. Niet stoppen, blijven sokken en weg met alle troep. We hebben wel wat haast, we gaan zo op de stoep. Blijven poetsen, poetsen, de dieren aan de lap. Blijven poetsen, poetsen, de boel moet opgekrapt. Dus vegen, afstoffen en boenen, niet meer bakkerig of vies. We blijven poetsen, poetsen, poetsen. Yeah. Voor het huis van de markies. Welkom in het kasteel van de markies van Carabas.
Nou, u heeft werkelijk een wonderschoon, schoon kasteel, markies. Ja, leuk plekje toch? Ja. Tim, wat is dit? Hoe heb je dit voor elkaar gekregen? Kom je nou ineens aan een kasteel? Jij moet niet zoveel vragen. Oh, mooi vraag. Nou, je moet één ding vragen. Aan Tessa. Ja, hè? Oh, kijk. Kijk, joh, plaps. Vind je het zo? En daarboven, zie je dat? Ja, ja. Vind je het zo? Oh, kijk nog eens. Mauw. Liefste Tessa. Ja. Wil je... Oh, nee, rechterknie. Hè? Je moet op de rechterknie. Dat is de traditie, hè? Pap! Laat die tradities nou eens even zitten. Het gaat om de vraag. Oh, ja, nee. Ja. Oh, ja. Liefste Tessa, wil je met me trouwen? Ik vond die edellieden eerlijk een verschrikking. Zo erg dat ik dacht, ik trouw niet snel. Maar deze praat God ook nooit over voetbal. Dus met hem trouwen. Oh, bedankt. Is toch leuk? Voor alles. Hey, graag gedaan, man. Helemaal niet goed. Majesteit? Hè? Ik heb nog een vraag. Oh. Ik hoorde van uw plannen tot de bouw van een derde gastenverblijf. Bij Kat op Zand. Ja. Maar die plek die heeft voor mij een hele bijzondere betekenis. Want daar zag ik Tessa voor het eerst. Is hij niet schattig? Dus het liefst zou ik die mooie plek laten zoals die is. Zou dat kunnen? Oh, pap. Tuurlijk. Ik bouw dat gastenverblijf ergens anders, hè. Oh, op het Loonse land, ja! Maar nu gaan we naar mijn paleis, hè, want we hebben een bruiloft voor te bereiden, hè. Ja! Pief, paf, poffertjes. Hey. Pie. En zo trouwde Bas met zijn prinses Tessa. En zo werd ook Kat op Zand gered. En daarom mogen jullie hier nog steeds allemaal wonen. Mauw. Mauw. De bruiloft? Wil je dat echt weten? Mama. De bruiloft was, ja, fantastisch. Prinses Tessa droeg een bruidsjurk met de langste sleep van het hele land. Zo lang dat alle katten en iedereen haar mocht helpen dragen. Thank you.
Heb ik toch nog een man van adel aan de haak geslagen, pap? Een markies? Nou, absoluut geen markies! Hoe bedoelt u? Prins, je bent nu een prins! Oh, ja! Ja! En later ben je koning, hè, naast mijn dochter als koningin. Later. Okay. Voor jou. Oh, wat is dat nou? Dat hoort bij een nieuwe minister. Minister? Waarvan? Dierenzaken. Jij gaat je inzetten voor alle dieren van het hele koninkrijk. En je krijgt je eigen vleugel bij ons in het paleis. Echt waar? Ja, echt waar. Majesteit! Wacht eens. En nu is het tijd voor een feestje! Laat het land maar dansen.